En dan, het is tijd voor de Zondag met Lubach beroepsgroep van de week, waarbij we alfabetisch alle beroepen doornemen. We hebben het de afgelopen weken natuurlijk al gehad over de AA-drinkverkopers, de aalbessen, jeneverstokers, aapverzorgers, accountants en de acrobaten. En deze week zijn we bij de agrariërs, oftewel de boeren. En dat komt goed uit, want het gaat de laatste tijd best wel veel over boeren. 3 weken geleden kwamen ze naar Den Haag om te demonstreren tegen de nieuwe stikstofregels. Het was een pittig dagje voor die boeren. Eerst een dikke file en dan de hele dag afzien op zo'n kale vlakte. We moeten er wel wat van maken. We moeten publieksvriendelijk blijven. En, ja, ik denk dat dit het beste is in plaats van agressief of ander gedrag. 20 munten alsjeblieft. $20 alsjeblieft. Hij heeft helemaal gelijk, maar het maakt je punt niet veel sterker als je midden in je betoog muntjes gaat bestellen. En daarom zeggen wij 1. Gelijke rechten. 2. Gelijke kansen. 3. Bier. 2. Zoete witte wijn. En heb je iets van nootjes of zo? Deze week trokken de trekkers naar de provinciehuizen. De provincies hadden een nieuw stikstofakkoord gesloten en de boeren waren het daar niet mee eens. Als eerste gingen ze naar de gedeputeerde van de provincie Friesland en die zei eigenlijk vrij snel dit. Vandaar dat wij het besluit genomen hebben om de beleidsregels in te lokken. In te lokken. Shit, ja. Ik weet niet wat dat betekent, maar laten we even kijken naar hoe de boeren reageren. Om de beleidsregels in te lokken. Dank u wel. Inlokken, oh, ja, ik denk opdrinken of zo, toch? Lok, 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 lok. Ja, ik weet, ja, maar goed, de provincie Friesland trok de nieuwe regels dus in, omdat de boeren het met z'n allen kwamen vragen. En dat is logisch. Je kunt achter je beleid blijven staan, maar je kunt ook meteen zwichten voor een bataljon trekkers. En dat werkt ook echt alleen maar omdat die trekkers zo groot zijn. Als de plantsoenendienst komt protesteren met 60 zitmaaiers, dan lukt zoiets nooit. Wij komen protesteren. Ja, ziet er mooi uit. Kunnen jullie daarna ook even de achterkant protesteren? En na de succesvolle actie in Friesland gebeurde er iets wat je nooit zou verwachten. De boeren in andere provincies gingen ook hun provinciehuizen belegeren. Eerst Drenthe. En ik zeg u dat de gemeente heeft besloten de beleidsregels in te trekken. Ja, half uur later in Overijssel. En we hebben besloten als provincie om voor de agrarische sector de beleidsregels in te trekken. En niet veel verderop in Gelderland. Opgeschort worden. En toen kwam Groningen. Daar gingen de bestuurders niet meteen overstag. En dat gingen de boeren even aan de binnenkant van hun provinciehuis bekijken. En ik dacht, mag dit zomaar? Waarom grijpt de politie niet in, zoals bij klimaatdemonstraties? Nou, gelukkig is er altijd wel een boer in de buurt voor een korte cursus agrarisch recht. Hier wordt niemand opgepakt. Niemand. En anders halen we die gewoon weer uit de cel. En als we dan trekken, door de pauw dan moet, we doen het. Wij bepalen vandaag wat er gebeurt. Niet de overheid, niet het OM. Wij bepalen nou het beleid. Niet de overheid. Ah, ja. Nee, precies, ja, zo leerde ik het ook op school. Hè. De trias politica. De wetgevende, uitvoerende en rechterlijke macht. En met daarboven iedereen met een trekker. Toch gaven de Groningse gedeputeerden niet toe aan de boeren. En wat doe je dan als boze boer? Nou, dan is het hek van de vismarkt. Wow. Wij bepalen welke fietsers blijven leven, niet de overheid. En Den Haag kreeg het opnieuw te verduren, want weer trokken de boeren naar het Malieveld. In de Haagse binnenstad veroorzaakten ze een chaos met al die trekkers die door de winkelstraten reden en de trams blokkeerden. En ik hou niet van blokkerende actievoerders, daar hebben we het anders vorige week nog wel over. Maar niet iedereen in Den Haag vond die acties vervelend. Wat vindt u ervan als u dit zo ziet? Ik geef groot gelijk. Ja, zeker weten. Grappig, hè? Leuk. Het lijkt net oorlog, hè? Dat is hilarisch, inderdaad. Sinds de hongerwinter niet meer zo hard gelachen. Dus ondanks de afzettingen stonden er toch weer trekkers op het Malieveld. Kijk maar. Allemaal trekkers. En wacht even. Even terug. Wat? Dat is geen trekker! Dit is iemand die dacht, ik heb geen trekker. En die dacht, ik leg er een baal hooi op. Dat gaat niemand zien. Nou, en ook die dag liep het een beetje uit de hand met dit soort teksten. Boeren met een missie, klaver in een kissie. En hier een doodskist met Jesse erop.
Maar dat is gewoon een doodsbedreiging. En de maker van die kist die verdedigde zich trouwens door te zeggen... nee, maar op de andere kant stonden nog andere namen. Oh ja, je moet het wel zien in de context van meerdere doodsbedreigingen. Nee, dat is prima. En oké, we lichten nu een paar rotte appels op hun aandachtstrekkers... maar er zijn ook veel boeren die zich niet misdroegen. Verreweg de meeste boeren. En die zijn ook boos. Maar waarom dan? Dus tijd voor de rubriek... Waar zijn ze nou allemaal zo boos over? Grrr. Ja. Nou, als je wil weten waarom de boeren zo boos zijn... dan moet je eerst iets weten over stikstof. Want even voor de mensen die de afgelopen tijd in een kelder hebben geleefd... Leuk dat je kijkt. Nederland heeft een stikstofprobleem. En als ik zeg stikstof, dan bedoel ik natuurlijk niet stikstof... want de lucht bestaat voor bijna 80% uit stikstof. Stikstof ruik je ook niet en je ziet het niet. Kijk, dit is een plaatje van stikstof. Dat wil zeggen, de lucht... Hè, je ziet ook een gehandicapt vogeltje, maar... Ja, daar gaat het nou niet om. Het gaat om de lucht om dat vogeltje. Dus gewoon normale buitenlucht. Dat is dus voor 80% stikstof. En stikstof is ook helemaal niet giftig. Dat het pootje van het vogeltje stuk is, dat komt niet door de stikstof. Dat komt waarschijnlijk doordat hij thuis zo'n klusje ging doen... van dat je denkt van, huur daar nou iemand voor in, vogeltje. Maar goed. Het grote probleem voor de natuur is dus niet stikstof... maar 2 stoffen waar stikstof in zit. Namelijk ammoniak, NH3. Dat wordt vooral uitgestoten door dieren. En dan heb je ook nog stikstofoxide. Die worden uitgestoten door auto's en andere machines. En stikstofoxide veroorzaakt fijnstof en zure regen. En ammoniak is slecht voor sommige planten. Eigenlijk gaat deze crisis dus helemaal niet over stikstof... maar over stikstofoxide en ammoniak. En toch zegt iedereen de hele tijd stikstofcrisis. Maar dat is dus bullshit. Het is de ammoniak- en stikstofoxidecrisis. Of kort gezegd, de stikstofcrisis. Want ja, dat is, dan snap je wat ik bedoel, toch? Ja, gezeik met die stofjes. Ja. Het moet hier geen scheikundeles worden. Dus, en wat doet die stikstof nou met de natuur? Daarvoor moeten we even naar de hei. Als er veel stikstof in de bodem terechtkomt, verrijkt dat de grond. Dat klinkt heel positief, maar op al die plekken gaan juist gewassen groeien die houden van voedselrijke grond, dus met veel stikstof. Ze overwoekeren planten die juist baat hebben bij voedselarme grond. Op die manier dreigen steeds meer planten uit te sterven. En dat is weer slecht nieuws voor de insecten. Ja, slecht nieuws voor de insecten. Ja, ik heb goed nieuws en ik heb slecht nieuws. Oh, slecht nieuws, jullie gaan eraan door de stikstof. Ah. Goeie nieuws, je hebt nog een hele dag te leven. Oh, vind ik nog veel. Nou. Nederland stoot relatief veel stikstof uit. We zijn zelfs veruit de nummer 1 van Europa, Duncan Lawrence. Nee, wat? Nee. Sorry. Ik bedoel nummer 1 van Europa qua stikstofuitstoot. Er is dus wel een probleem. En niet alleen voor vlinders, bijen en andere insecten... maar ook voor de hei zelf, voor eikenbomen, voor eierschalen... en de botjes van koolmezen worden te dun, waardoor hun pootjes breken. Dus... ja, dat gebroken pootje van het vogeltje komt dus helemaal niet door het klussen. Dat komt wel door de stikstof. Hij had gewoon netjes een klusmus ingehuurd. Sorry, vogeltje. Geeft niet. Oké. Nou, om de natuur te beschermen hebben we in Europa afgesproken om minder stikstof uit te stoten. En in de zomer van 2015 is daarom een nieuwe regeling ingevoerd. De uitstoot van stikstof door bedrijven wordt vanaf vandaag harder aangepakt. Door de strengere aanpak moeten bedrijven op innovatieve manieren hun uitstoot beperken. Die nieuwe stikstofwet was ontwikkeld onder CDA-staatssecretaris Henk Bleker. Dit is hem. Kan ik ook niks aan doen. Zijn plan heette het PAS, het Programma Aanpak Stikstof. En het slimme van die wet was, als de overheid beloofde om in de toekomst minder stikstof uit te stoten, dan mocht een project toch alvast doorgaan. Dus je mocht stikstof compenseren met iets wat in de toekomst waarschijnlijk effect zou gaan hebben. Dus een soort stikstof op de pof. En wil jij misschien een stuk slagroomtaart? Ja, nou, doe maar 2 stukken, want er wordt bij mij in de buurt volgend jaar misschien een sportschool gebouwd. En dat was handig voor boeren en voor aannemers, maar er waren toen ook al mensen die dachten... De boodschap van de Milieucommissie is vernietigend. De PAS is juridisch onhoudbaar. Adviesrapporten van de Raad van State en van de commissie VVBI komen tot dezelfde conclusie. Maar Bleker houdt voet bij stuk. Ja, maar Henk Bleker hield vast aan zijn PAS en in 2015 werd het van kracht. En er werd steeds meer gebouwd en de koeien plasten en poepten vrolijk door tot afgelopen mei. Toen zei de Raad van State, we hadden in 2012 al gewaarschuwd, maar dit mag echt niet. En dat hele PAS kon op de composthoop. Gevolg? 18.000 nieuwe projecten liggen stil. Woningbouw, de aanleg van windmolenparken op zee en ook de versterking van de afsluitdijk.
Bij alles dreigt te veel stikstof vrij te komen. Ja, doordat het pas van Henk Bleker niet deugde, wat dus al vanaf het begin werd gezegd, kwamen 18.000 bouwprojecten stil te liggen. Dus het kabinet liet snel een rapport schrijven door oud-minister Johan Remkes. En die kwam vorige maand met dat rapport met een heel heldere titel: Niet alles kan. We kennen Remkes natuurlijk ook van zijn rapporten over vrouwenbesnijdenis in het basisonderwijs. Niet alles mag. Van zijn rapport over vierkante wielen. Niet alles rolt. En zijn sms'je aan Hans van Balen. Niet alles opeten. En nu is het dus niet alles kan. Want daar draait het om. Niet alles kan. Sorry millennials en Henk Bleker. Iemand moet het toch een keer tegen jullie zeggen. Niet alles kan. Qua stikstof. Want check dit. Dit is waar de stikstof vandaan komt. Kijk, een deel komt uit het buitenland. Hè. Dat komt de grens overgewaaid. Er waait ook weer een heleboel terug. Daar kunnen we allemaal niet zoveel aan doen. Maar dan heb je ook nog wegverkeer en huishoudens en andere dingen. Maar verreweg de grootste, 46%, is dus landbouw. En het overgrote deel daarvan is veeteelt. En deze taart mag dus niet groter worden, want het is slecht voor de natuur en het mag niet van de wet. Dus je zult moeten kiezen. Als je zegt, ik wil meer wegverkeer of meer bouw, dan moet dat dus ergens vandaan komen. En omdat de landbouw verreweg de grootste bron van stikstof is, moet de oplossing voor een groot deel uit die sector komen. Nou, Den Haag in paniek, boeren boos, terwijl de politiek wist al heel lang dat het pas niet deugde. Logische vraag aan minister Schouten is dan ook, waarom had u nu pas door dat die wet niet deugde? Je hebt dan eigenlijk wel zo'n uitspraak ongeveer nodig voordat de urgentie echt doordringt. Daarvoor weet je wel dat het kan gebeuren, maar ja, als het niet plaatsvindt, dan ga je niet zomaar discussie... 18.000 projecten stil komen te liggen om eigenlijk te voelen, nu moeten we echt wat doen. Nou ja, toen drong wel door van hoe groot ook de impact van die uitspraak was. Oh ja, dat snap ik wel. Ja. Dat heb ik zelf altijd met een natte spijkerbroek. Dan weet ik van, oh ja, ik moest echt plassen. Ja. Die minister heeft dus zitten slapen, maar er moet wel iets gebeuren. Want zoals Remkes schreef in zijn rapport, niet alles kan. We moeten als land kiezen hoe we de stikstofuitstoot gaan verminderen. En toen dacht Tjeerd de Groot, dat is een Kamerlid van D66, ik weet wel iets. En dat plan vertelde hij aan het Algemeen Dagblad. Daar deed D66-Kamerlid Tjeerd de Groot zijn voorstel om de veestapel te halveren en zo de stikstofproblemen aan te pakken. Ja, hij wil de landbouw anders inrichten, waardoor er uiteindelijk nog maar half zoveel dieren nodig zijn. Andere politici kwamen niet met hun eigen stikstofoplossing, maar kozen voor een andere tactiek. Gewoon heel boos worden over het woord halveren. Als er over hen wordt gezegd, over hun bedrijf, we gaan het halveren, we gaan eens even jou een kopje kleiner maken. Ja, dat is zo pijnlijk en dat is zo bruut. Dat kun je niet zeggen, dat mag je niet zeggen en dat zal in ieder geval niet bewaarheid worden. Een kopje kleiner maken, dat kun je niet zeggen, dat mag je niet zeggen. En het werd dus ook niet gezegd, Gert-Jan. En ook minister Schouten had nog steeds geen eigen oplossing bedacht, maar die kon nu ook lekker dit soort dingen roepen. En zolang als ik minister van Landbouw ben, betekent dat ook dat er wat mij betreft geen halvering van de veestapel komt. Jee! Dus zolang zij minister is, komt er geen halvering. Nee, want ze is nog hoogstens 2 jaar aan de macht en zo snel gaat dat helemaal niet. Dit is gewoon gratis scoren bij de boeren. En daarna begon het wedstrijdje ik sta achter de boeren pas echt. Eerst het CDA, een machtspartij, die levert vaak de minister van Landbouw. Aan het woord is fractievoorzitter Pieter Heerma. De boosheid is ook ontstaan doordat er vanuit de politiek te vaak de boeren als probleem neer zijn gezet in plaats van als een fantastische sector waar Nederland ook veel dankbaarheid aan verschuldigd is. Ja, de tactiek is om de boeren stoten stikstof uit te verstaan als de boeren zijn allemaal klootzakken. En dan te zeggen, de boeren zijn juist fantastisch en ze werken heel hard. Terwijl niemand dat ontkent. Maar toch is dat het riedeltje. Boeren werken 7 dagen in de week, 24 uur per dag, voor ons voedsel. En zullen we daar iets meer waardering voor uitspreken? Oké, juf Helma. Waardering, nou dat gaat helpen tegen het stikstofprobleem. Ja, we gaan in alle stallen waarderingsdispensers ophangen. Heel effectief. Maar helaas voor het CDA en de VVD, er kan er maar eentje de populeukste zijn. Jullie zijn de helden van Nederland. Waar zou Nederland zijn zonder onze boeren? Jullie zorgen voor ons voedsel. Jullie zorgen voor ons eten, voor ons vlees. Jullie zorgen voor alles. Jullie zorgen voor ons voedsel, ons eten, ons vlees, onze maaltijden, voedingsstoffen, gerechten, wat we in onze mond stoppen, wat er op ons bordje ligt, iets te chappen, snackjes, kilojoules, calorietjes, de maagvulling, wat de pot schaft, alles. En ondertussen krijgt Nederland het beeld dat zo'n beetje alle boeren per direct weg moeten.
Als die boeren moeten stoppen, hoe gaan wij verder dan? Ik bedoel, je houdt van brood, je houdt van vlees, je houdt van groenten. Waar komt dat vandaan dan? Hebben we toch die boeren voor nodig, of niet? Het is best wel funky, toch, dit? Je houdt van brood, je houdt van vlees, je houdt van groenten. Waar komt dat vandaan dan? Ik ga kijken of ik iets mee kan. Wacht even, hoor. Je houdt van brood, je houdt van vlees, je houdt van groenten. Hebben we toch die boeren voor nodig? Je houdt van brood, je houdt van vlees, je houdt van brood, je houdt van vlees, je houdt van groenten. Hebben we toch die boeren voor nodig, of niet? Ja. Nou ja, dat is lekker. Maar dit hoor je vaak, hè. De boeren zorgen voor ons eten. En dat klopt, maar de Nederlandse boeren zorgen niet alleen voor ons eten, maar vooral ook voor het eten van de Duitsers, de Belgen en de Chinezen. Nederland is na de Verenigde Staten de grootste landbouwexporteur van de wereld. Niet per inwoner, niet per vierkante kilometer, maar gewoon letterlijk de één na grootste. Nederlandse boeren horen bij de meest efficiënte boeren ter wereld en ze produceren vooral voor het buitenland. Als hier een paar boeren stoppen, dan hebben we in Nederland nog steeds genoeg te eten. Alleen zullen de Chinezen hun varkentjes dan ergens anders moeten halen. Niet hou van brood, niet hou van vlees, niet hou van groenten. Oké, even terug naar Geert Wilders. Hij is dus fan van boeren, maar heeft hij ook een oplossing voor het stikstofprobleem? En mijn vraag aan jullie is, willen jullie hier in deze stad meer of minder stikstofregels? Nou, dan gaan we dat regelen. Je kan Wilders tegenwoordig gewoon boeken voor je evenement. En dan past hij zijn racistische gouden ouwe speciaal voor de gelegenheid aan. Hoe heet het feestvarken? René. Willen jullie meer of minder René? En ook Thierry Baudet van Forum voor Democratie klom in een trekker voor een foto. Hier, niet 1, niet 2, maar 3 duimpjes omhoog voor de boeren. Het programma Boeren Business TV wilde wel eens van hem weten wat hij ineens met de boeren had. Vroeg me toch even af, hè? Van, u bent geen echt agrarische achtergrond. Waar komt die intrinsieke interesse voor die sector dan vandaan? Ik vind het ook gewoon prachtig. Ik hou van het boerenland. Ik hou van de natuur. Ik hou ook van producten. Thierry houdt van kaas. En van de natuur. Hij houdt zo erg van de natuur dat hij het stikstofprobleem gewoon helemaal ontkent. Forum voor Democratie gelooft überhaupt niet dat er een stikstofprobleem is. Wij vinden stikstof fijn voor de natuur. We denken dat het goed is voor bomen en zo. Tuurlijk, stikstof is goed voor de natuur. En van cocaïne word je lekker scherp. Maar van te veel cocaïne ga je juist een beetje raaskallen. Schijnt, weet ik niet. Oké, dus we hebben nu allemaal politici die lief doen tegen de boeren, maar al deze kielenlikkers die over elkaar heen buitelen om de boeren te prijzen en hun gevoelens te beschermen tegen de grote boze boerenhaters, die hebben wel al deze ellende veroorzaakt door in 2014 voor de paswet te stemmen. De PVV, SGP, CDA, ChristenUnie, VVD, 50PLUS, D66, PvdA en SP allemaal voor die pas gestemd. Voor die wet die nu voor alle ellende zorgt. Zelfs Henk Bleker, nogmaals excuses, de vader van de paswet, durft weer vrolijk tussen de boeren op het Malieveld te staan en even duidelijk te maken hoe zwaar de boer het heeft. Boeren zijn nuchtere mensen, ze hebben prachtige mooie tractoren bij zich. Er loopt hier een handjevol dierenactivisten en veganisten rond. Hoi. En ik zou zeggen, als ik boer was, man, ik zit op een trekker van 500.000. Maak je niet druk om een handjevol veganisten en dierenactivisten. Boeren hebben trekkers van 500.000. Hoi, lekker bezig, Henk. Maar dit helpt, zeggen dat ze allemaal al miljonair zijn. Trouwens, ook nog een leuk weetje over Bleker. Hij geeft geen interviews meer over het pas, want dat vindt hij niet zo nodig. Henk Bleker mailt dat een interview over de gesneuvelde programmatische aanpak stikstof er toch echt niet in zit. Hier moet ik me helemaal in verdiepen, daar heb ik geen tijd voor. Henk Bleker heeft geen tijd om zich helemaal in het pas te verdiepen. Dat is grappig, dat had hij ook niet toen hij die wet 7 jaar geleden in elkaar flanste. En nog een leuk weetje over Henk Bleker. Op zijn boerderij in het Groningse Vlagtwedde, ver weg van de Haagse vergadertafels, voelt Henk Bleker zich het meest thuis. Op zijn boerderij voelt hij zich het meest thuis. Ja, hij woont daar! En deze ook hier. Iedereen kent hem hier en hij kent iedereen. Dat is zijn eigen gezin.
Nergens voelt Henk Bleker zich meer onderweg dan in de auto. Wat is het toch een fascinerende man. Maar zelfs hij dus, de man die de puinhoop heeft gemaakt, staat te roepen dat de boeren zich niet gek moeten laten maken door veganisten. Maar het komt niet door de veganisten, het komt door het wanbeleid van mensen als Henk Bleker en Carola Schouten. Want boeren moeten zich al jaren aan 1 miljoen regeltjes houden en dan blijken een paar van die regels dus ook nog eens niet te deugen. En nu heeft Schouten in paniek weer nieuwe regels bedacht en dan roepen de provincies weer iets anders, waardoor het helemaal chaos wordt. En daarom zijn ze zo boos. En dat is dus te begrijpen. Tegelijkertijd hebben we een stikstofprobleem. En de grootste stikstofbron is nu eenmaal de agrarische sector. En dat is niet de schuld van de boeren. En dat betekent helemaal niet dat de boeren het expres doen, of dat ze stom zijn. Maar dat is nou eenmaal zo. En je kunt die boeren wel met rust laten, maar dan moet je dus tegen de bouwsector zeggen, jullie mogen niks meer bouwen. En dan staat volgende week het hele Malieveld vol met graafmachines. En dan kun je weer niet roepen, wij staan pal achter onze bouw. Willen jullie meer of minder Radio Veronica om 7 uur 's ochtends? Nogmaals, niet alles kan. Iedereen moet inleveren. Minder rijden, minder vliegen, duurzamer bouwen. Maar we moeten dus ook zeker minder vee hebben in Nederland. Niet boeren een kopje kleiner maken, niemand zomaar dingen afpakken, maar zorgen dat er minder vee nodig is. Er moet iets radicaal veranderen aan de Nederlandse veeteelt. En dat moet met heel veel respect en maatregelen om de boeren te compenseren. En iedereen weet dat. Ook het CDA, ook de VVD, ook minister Schouten. Alleen, ze zeggen het niet. En daarom is het tijd dat iemand het wel gewoon zegt. Iemand met gezag, iemand die boven de partijen staat, iemand met de sympathie van het volk, maar die ook niet bang is om wat stront over zich heen te krijgen. En daarom zeg ik... Wacht even hoor. Wat? Er staan trekkers voor de deur? Wat? Hoeveel? 60? Oh, 59, want eentje is een auto met een hooibaal erop. Oké. Ja, dat is wel heftig. Even denken dan. Ja, dames en heren, we hebben zojuist besloten om deze hele uitzending in te lokken. Proost en take it away! Je houdt van brood, je houdt van vlees, je houdt van groenten. Hebben we toch die boeren verloren? Je houdt van brood, je houdt van vlees, je houdt van groenten. Wat is van Nederland? Je houdt van brood, je houdt van vlees, je houdt van groenten. Hebben we toch die boeren verloren? Dit was Zondag met Lubach. Heel veel bedankt voor het kijken. Heel veel week en tot volgende zondag. Doei! Hoi, klik hier. Ja, iedereen weet hoe dit werkt. Dat is toch? Ik kan maar beter meteen to the point komen. Er moet een heel verhaal ophangen. Iedereen weet gewoon hoe dit werkt. Klik ergens, ja toch? Moet jij nog iets uit de keuken trouwens?